De bewoners van de wijk De Gorze zijn in de nacht van donderdag op vrijdag opgeschrikt door een explosie. In de vroege uren van vrijdag, rond 2 uur 's nachts, vond in de Willem-Brouwerstraat een explosie plaats bij een woning. Door de klap sneuvelde een keukenruit, maar raakte niemand gewond. Een politiewagen die toevallig in de buurt reed, was snel ter plekke, maar van de daders was toen al geen spoor meer te bekennen. De politie is meteen na het incident een onderzoek gestart en heeft sporen veiliggesteld, waaronder resten van zwaar vuurwerk.